Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er 17 partijen mee willen doen aan de aanstaande verkiezingen. Die verkiezingen worden zoals bekend op 21 maart gehouden op Curaçao. En er zijn dus 17 partijen die hebben aangegeven een lijst te willen inleveren. Dat gebeurt vrijdag 23 januari. En er is ook al een volgorde van de partijen. Het begint om 9 uur met Movimento Causa Promé tot met 4:10 van de Partido Nacional del Pueblo. En dan zijn er dus 17 partijen die met aanhangers naar het stembureau gaan, dat nu op Scharloweg zich bevindt, om daar de lijst in te leveren. Dat belooft altijd een bijzondere happening te worden met veel aanhangers, omdat men daarmee wil laten zien helemaal klaar te zijn voor de verkiezingen. Er zijn natuurlijk de gebruikelijke partijen, onder meer de partijen die al vertegenwoordigd zijn in het parlement. Partijen die al lang meedoen en geen vertegenwoordiging in het parlement hebben, zoals Partido Democrat. Maar er zijn ook enkele nieuwe partijen, zoals Mio Curaçao, Movimento Desarrollo Duradeiro Curaçao, MDDK en de Partido Pa Pensionado. De vrouw had 50 bolletjes in haar maag, dat schrijft de Extra vandaag. Dinsdag werd het lichaam van een vrouw gevonden. Het lichaam was al in verregaande staat van ontbinding. Het werd gevonden achter een container in Sabana Hundu. De vrouw had 50 bolletjes in haar buik. Eentje is geknapt, daarom is ze overleden. Haar lichaam is in een laken gewikkeld en ze is dus achter een container gedumpt. Er gingen gisteren foto's rond over een vrij jonge vrouw die daadwerkelijk het slachtoffer zou zijn, maar dat kon de politie nog niet bevestigen. In de loop van vandaag zal het lichaam naar alle waarschijnlijkheid worden geïdentificeerd, aldus de politie. Forse toename wapenbezit. Gisteren hadden we al het bericht dat de straffen voor wapenbezit worden verhoogd, tenminste. De minister van Justitie heeft daarvoor een wetsvoorstel ingediend bij het parlement om wapenbezit, de maximale straf, te verhogen van 4 naar 6 jaar. Nu legt hij in de Extra uit dat een van de redenen om dit te doen is dat het wapenbezit fors is toegenomen en ook de criminaliteit met wapens. Volgens de minister is de verhoging van de gevangenisstraf één van de middelen om dit tegen te gaan. Behalve de verhoging voor wapens zijn ook de straffen hoger, tenminste volgens het wetsvoorstel, voor mensen die zaken als granaatwerpers, handgranaten, kanonnen of bommen hebben. Dat kan oplopen tot 8 jaar. En trouwens, de boete van wapenbezit kan oplopen tot 100.000 gulden. Belastingkantoor bijna klaar. Wie vaker in de buurt van Goisko over de Schottengat wegrijdt, die ziet al de werkzaamheden aan het belastingkantoor. Dat meer dan 7 jaar geleden voor een deel werd verbrand door een aanslag. Dat is nu helemaal opgeknapt. Er is al een bewaker die 24 uur per dag toeziet dat er niks misgaat met het gebouw. En het ziet er steeds mooier uit. De Extra heeft het op de voorpagina. Opzet van de regering om het belastingkantoor weer opnieuw te openen en daar weer alle belastingactiviteiten te centreren. Ophef rond oplichters bij begrafenis. Een heel treurig bericht. Gianni Davy, 12-jarige jongen, die onlangs in Nederland door zijn Curaçaose vader werd vermoord. Die begrafenis heeft onlangs plaatsgevonden en nu blijkt dat cybercriminelen de uitvaart hebben misbruikt om mensen financieel op te lichten. Via Facebook creëren de daders pagina's waarop zij een zogenaamde livestream van de afscheidsdienst aanboden. In werkelijkheid werden bezoekers omgeleid naar een gehackte server bedoeld om persoonlijke gegevens te stelen. Het is niet duidelijk hoeveel mensen hierin zijn getrapt, maar de pagina staat nog steeds op Facebook. En de familie is erg verslagen natuurlijk door het feit dat mensen van een begrafenis van een 12-jarige jongen misbruik maken om gegevens te stelen. Kroes wil oplossing voor aanhoudende files. Parlementario voor de partij PAR. Steven Kroes heeft een brief gestuurd aan minister Charles Cooper om zo snel mogelijk een plan te presenteren om de aanhoudende files op de Crakasbaiweg aan te pakken. Hij legt uit dat er grote projecten zijn gepland voor het gebied in Brakkeput, Crakasbaai en Jantiel.
Voor de komende jaren wordt er veel gebouwd, dus de minister moet wat hem betreft zo snel mogelijk met een plan komen, concreet en duurzaam, om de aanhoudende files aan te pakken. Want dat wordt alleen maar erger als er meer wordt gebouwd. Het bouwen, dat is positief voor Curaçao, maar de problemen met de infrastructuur moet de minister aanpakken, aldus Kroes. Dan gaan we naar Sint Maarten, daar is een statenlid, een voormalig statenlid, veroordeeld tot 18 maanden cel. Voormalig parlementslid op Sint Maarten, Akim Arendel, is gisteren veroordeeld tot 18 maanden celstraf. Ook heeft hij een verbod gekregen op het bekleden van een publieke ambt en van het meedoen aan verkiezingen, deelname aan verkiezingen. Voor de komende 6,5 jaar mag hij dat niet doen. Volgens de rechtbank is hij schuldig aan het kopen van stemmen. Er waren nog 2 verdachten. 1 heeft een gevangenisstraf gekregen van 12 maanden, waarvan 4 voorwaardelijk. De ander is veroordeeld tot 180 uur taakstraf, waarvan 90 uur voorwaardelijk. En een proeftijd van 3 jaar. De voormalig parlementariër kan nog in hoger beroep gaan, maar in ieder geval is volgens de rechter bewezen verklaard dat hij bij de verkiezingen van januari van dit jaar stemmen heeft gekocht. Even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Aruba. Daar is het lichaam van een Amerikaanse zeiler aangetroffen bij de haven in Oranjestad. Het gaat om een 62-jarige Amerikaanse man. Zijn lichaam werd aangetroffen op het rif voor de haven van Oranjestad. En hij was met zijn zeilboot over de wereld aan het varen. Bij het onderzoek waren verschillende instanties betrokken, waaronder de forensische politie, een forensisch arts en slachtofferhulp. Het slachtoffer kon in eerste instantie niet worden geïdentificeerd, maar het is wel gebeurd en er is inmiddels contact opgenomen met de politie. Over de oorzaak van het overlijden is nog niks bekendgemaakt. Dan gaan we naar Sint Maarten, want minister Ruben Brekelmans, minister van Defensie, was eerder deze week op Curaçao en Aruba. Daarna is hij naar Sint Maarten gegaan en daar heeft hij gezegd dat het Nederlandse ministerie van Defensie in 2025 een extra budget van 4,2 miljard euro krijgt om de krijgsmacht te versterken. Daarmee komt het totale budget op 16 miljard euro. Volgens de minister van Defensie komt een financiële injectie ook de defensieactiviteit in het Caribisch deel van het Koninkrijk komt ook voor dit Caribisch deel van het Koninkrijk komt er dus geld, dat wilde ik zeggen. Daarmee kan de veiligheid van de Koninkrijksgebieden worden versterkt. En de minister gaf aan op Sint Maarten dat er onder meer 20 nieuwe personeelsleden, dat er geld komt voor de financiering van 20 nieuwe personeelsleden voor de kustwacht op Sint Maarten. Maar ook dat de uitbreiding van mankracht bedoeld is om te zorgen dat de kustwacht 24/7 operationeel is. Ook maakte de minister bekend dat Sint Maarten een nieuw kustradarsysteem zal ontvangen, vergelijkbaar met de systemen die al operationeel zijn op Curaçao en Aruba. Dus de verhoging van het budget komt zeker de eilanden en vooral Sint Maarten ten goede.
We hadden het eerder al over de verkiezingen. Die gaan plaatsvinden op 21 maart van dit jaar. En de Grupo Action Participation Civile heeft laten weten dat mensen wat hem betreft het beste blanco kunnen stemmen. Namens die organisatie legt Dierli Constantia in een persbericht uit dat een blanco systeem laat weten dat je het niet eens bent met het huidige systeem. Hij verwijst onder meer naar voorvechters voor mensenrechten als Nelson Mandela, Mahatma Gandhi en Martin Luther King, die ook niet werkten via een systeem dat corrupt is. Ze zijn het niet eens, ze waren het niet eens met het coalitiesysteem. Volgens Constantia is het huidige systeem waar wij stemmen niet goed. En daarom moeten mensen een blanco stem laten horen. Om op die manier te laten weten dat ze het niet eens zijn met het verkiezingssysteem op Curaçao. Dat is de oproep van de Grupo Action Participation Civile. Internationaal nieuws. Volgens CNN is er sprake van angst in de straten van Caracas nu de inauguratie van president Nicolás Maduro nadert. Die zal op 10 januari worden beëdigd voor de derde keer als president van Venezuela. En volgens CNN is er nu sprake van angst in de straten. Dat komt onder meer door de grote toename van het aantal politie- en veiligheidsfunctionarissen op straat. Ook zijn er tientallen mensen gearresteerd, maar ook op sociale media is er sprake van angst. Omdat er mensen te horen krijgen dat ze zich rustig moeten houden en niet moeten gaan demonstreren wat de oppositie heeft opgeroepen voor 9 januari. Die zijn het niet eens met de verkiezing van Maduro en laten weten dat ze willen demonstreren om op die manier de beëdiging van Nicolás Maduro tegen te houden. We houden het allemaal voor u in de gaten en we hopen dat u ook blijft kijken naar Extrajournaal. Dit was deze aflevering. Morgen zijn we er weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.